Erik houdt van de grote vlakte. Hij rent er dolgraag rond. Hij speelt er graag verstoppertje en doet er zijn middagdutje in de schaduw van de bomen. Nergens is het zo mooi. Nergens steekt hij zo graag zijn kop. Onder de grond. De broerzwormen zeggen zijn groot. Kun je niet eerst, maar Erik is al teruggewaagd. Op zoek naar een andere plek om zijn kop in de grond te steken. De dieren zijn een beu. Ze willen dat Erik niet meer zijn kop onder de grond steekt. Maar een struisvogel kan niet anders, zegt Erik. Dan doe je maar ergens anders. Niet meer onder de grond, roepen alle dieren samen. Hoi op, hoi, zegt Erik vrolijk. De eekhoornworm schrikt zich groen als de eekhoorn zijn kop in het holletje verschijnt. Scheer je weg, roept hij boos en bekogelt Erik met noten. Au, zegt Erik. Hij trekt snel zijn kop weg en zucht. Wat moet ik doen, denkt hij. Ik ben een struisvogel, huilt Erik. Ik moet wel mijn kop ergens insteken. Emma steekt haar kop buiten. Ze heeft met Erik te doen en roept al de dieren weer samen. We moeten Erik helpen, zegt ze. Ik heb een idee. Tok, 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 roept er iemand buiten. Kom maar binnen, roept Emma. Erik kraait vrolijk. Hoi, hop, hoi. Emma, gefeliciteerd met je zoon. En nog bedankt, zegt Erik. Dankzij jou heb ik de mooiste en leukste job van de vlakte. De goed nieuws bode. Geen dank, zegt Emma. En vergeet niet, voor je ergens kop binnen zit, moet je eerst. Maar Erik hoort haar al meer. Hij rent al door de grote vlakte.